Juist nielde worden roostig kist, terwijl het dak van de verlaten paarden stal hem heen instortte. Zijn trillende handen hielden vergilde brieven vast die een verboden liefde onthulden tussen een baron en een boerendokter. Bello, de zwarte paard bedekt met modder, drukte zachtjes zijn neus tegen zijn schouder, alsof hij begreep dat de echte schat nooit de rijkdommen waren, maar de verhalen die verteld moesten worden. Hoofdstuk 2. 3 weken eerder, 3 weken voor dat transformerende moment, liep Joost Benedicts langs het zandpad dat de markt verbond met zijn bescheiden huis aan de rand van het dorp. De lucht hing zwaar met grijze wolken die een regenachtige middag aankondigden. De marktkoopman haastte zijn pas, een versleten zakdoek met de laatste onverkochte groenten op zijn rug. Zijn geharde handen, getekend door decennia van eerlijk werk, hielden de hengsels stevig vast, terwijl zijn gedachten dwaalden naar de eenzaamheid die hem thuis wachtte. Op 53-jarige leeftijd stond Joost op de markt bekend als de man met de vriendelijke glimlach en het kenneroze hart. Hij gaf altijd korting aan moeders met kinderen op de arm en selecteerde altijd de beste tomaten voor mevrouw Clara, de weduwe die alleen woonde in de straat achter hem. Maar achter die oprechte vriendelijkheid droeg hij het gewicht van de heimwee naar Maria, zijn enige dochter die 2 jaar eerder naar Amsterdam was vertrokken op zoek naar betere kansen. De regen begon zachtjes te vallen, eerst in dikke druppels die zich verspreidden in het rode stof van het pad, daarna in een aanhoudende motregen die Joost dwong beschutting te zoeken. Hij kende deze omgeving goed, hij was hier opgegroeid, rennend door de velden die hij nu zag door de watergordijn. Hij besloot de kortere route te nemen via de oude korenmolen, een stenen bouwwerk dat al tientallen jaren verlaten stond, overwoekerd door klimop en omringd door hoog gras dat in de wind wiegde. De oude man pauzeerde, zijn ogen verloren in een punt aan de horizon. Men zegt dat de baron een fortuin heeft uitgegeven om die Mary uit verre landen te halen. Het was het mooiste schepsel dat men ooit in deze contrées heeft gezien. Zwart als de nacht, maar met een glans die van binnenuit leek te komen. En snel, hemels, wat was ze snel! Ze zeiden dat wanneer ze over de velden rende, het leek alsof ze vloog. Joost's hart bonkte sneller bij elk woord. Het was precies zo dat Bello in zijn dromen verscheen. Maar wat weinigen wisten, vervolgde Benavides, zijn stem verlagend alsof hij een gevaarlijk geheim deelde, is dat de baron verliefd was geworden op een meisje uit het dorp. Isabella Maria, als ik me niet vergis, de dochter van een smid, gewone mensen zoals wij. En zij hield ook bijna net zoveel van Bello als van de baron. Joost loonde voorover elk woord opslorpend. Het probleem was dat de familie van de baron al een huwelijk voor hem had geregeld met een rijke nicht uit de hoofdstad. Toen ze van Isabella Maria hoorden, deden ze er alles aan om de twee uit elkaar te halen. Ze dreigden zijn land af te pakken, zijn zak geld te stoppen en het gezin van het meisje uit de streek te verdrijven. En hij, wat deed hij? Benavides stopte met het schillen van de cassave en keek Joost recht in de ogen. Dat is het interessante, mijn zoon. Voor het eerst in zijn leven gehoorzaamde baron Hendrik zijn familie niet. Hij zei dat hij met Isabella Maria zou trouwen, en dat wie het niet beviel ver weg moest gaan. En om te bewijzen dat hij het meende, liet hij een speciaal merkteken op Bello's hoef aanbrengen. De naam van de Mary gegraveerd in hout als een trouwring. Joost's hart stond bijna stil. Het merkteken dat hij op de hoef van het paard had gezien, kon het waar zijn, maar het gezin gaf de hoop niet op, vervolgde Benavides, treurig zijn hoofd schuddend. Op een avond staken ze de manege in brand. Later zeiden ze dat het een ongeluk was, een blikseminslag. Maar iedereen wist wel beter. De baron wist een paar mensen te redden, maar toen hij terugging om Bello te halen, de oude man hield een lange pauze, zijn ogen vochtig. Het paard was verdwenen, nooit meer gezien. Sommigen zeggen dat ze in de brand omkwam, anderen dat ze wist te ontsnappen. De baron zocht maandenlang, maar vond haar nooit. En Isabella Maria,
Zij kon de teleurstelling niet verwerken. Ze werd ziek van verdriet en verhuisde met haar gezin naar een andere stad. Joost zweeg lang, de gebeurtenissen verwerkend. Daarna vroeg hij met trillende stem: Meneer Benavides, wat zou u zeggen als ik zou beweren dat ik een paard heb gevonden met de naam Bello in haar hoef gebrandmerkt? De oude man keek hem aan met een intensiteit die Joost nog nooit eerder had gezien. Ik zou zeggen dat sommige verhalen te groot zijn om te sterven, mijn zoon. En dat het misschien tijd is om te ontdekken hoe dit verhaal afloopt. Die avond kon Joost geen oog dicht doen. Hij bleef op het achterterras zitten, Bello observerend, en probeerde alles te verwerken wat hij gehoord had. Als het verhaal van meneer Benavides waar was, droeg het paard dat hij gered had niet alleen een naam, maar ook alle pijn van een afgebroken liefde, van dromen die verbrijzeld waren door vooroordelen en sociale starheid. Toen nam hij een besluit dat hem zelf verbaasde. De volgende ochtend, in plaats van naar de markt te gaan, pakte Joost een rugzak met water, wat brood en een zaklamp. Hij had besloten om de verlaten manege te zoeken waar meneer Benavides over had gesproken. Bello leek zijn bedoelingen te begrijpen. Toen Joost de poort van de wei opende, kwam het paard dichterbij en boog zijn hoofd, waardoor de mannen hij improviseerd touw om zijn nek kon leggen. Het was niet nodig. Joost wist dat Bello toch wel zou volgen, maar het gebaar had iets symbolisch, alsof ze een stilzwijgend pact sloten. De wandeling naar het heuvelland duurde bijna 2 uur. Joost kende die paden uit zijn jeugd, maar hij had ze jarenlang niet meer bewandeld. De vegetatie was dichtgegroeid. Paden die vroeger duidelijk waren, werden nu verborgen. Verschillende keren moest hij stoppen en zich oriënteren op de zon, meer op zijn intuïtie dan op zijn herinnering vertrouwend. Het waren de laatste kilometers die Bello hem leidde. Het paard nam de leiding, koos paden die Joost nooit zou hebben overwogen. Het was alsof hij elke steen, elke boom, elke bocht van dat terrein kende. En misschien kende hij ze ook wel. Als het verhaal waar was, was dit het land waar hij geboren en opgegroeid was. Toen ze eindelijk de top van een heuvel bereikten, zag Joost de ruïnes van wat ooit de manege van de Van Albadas was geweest. Zelfs in puin was het duidelijk dat het een grootse constructie was geweest. Stenen muren stonden op sommige plaatsen nog overeind, bedekt met klimplanten en mos. Wat er van het dak over was, lag verspreid over de grond, gecarboniseerde houten balken vermengd met gebroken dakpannen. Bello stopte bij de ingang van wat ooit de hoofdingang was geweest, en hief zijn hoofd op, hinnikend, voor het eerst sinds Joost hem kende. Het geluid weerklonk door de ruïnes, als een klaagzang, alsof het paard de geesten uit het verleden begroette. Joost naderde de ruïnes met eerbied, alsof hij een kerk binnenkwam. Hij liep tussen het puin, probeerde zich voor te stellen hoe de plek er in zijn glorietijd had uitgezien. Daar waren de resten van de stallen, waar tientallen paarden moeten hebben geleefd. Verder op de fundamenten van het herenhuis, met zijn ruime kamers en imposante architectuur. Toen hij wat leek op een binnenplaats rondliep, zag Joost iets dat hem deed stoppen. Op de grond, half bedekt door jarenlang dorre bladeren en afval, lag een steen die anders was dan de andere stenen. Hij was kleiner bewerkt, en toen Joost hem met zijn handen schoonmaakte, ontdekte hij dat er enkele letters in gegraveerd stonden. Teso. Joost's hart bonkte. Zou het het begin zijn van het woord tesor? Hij begon rond de steen te graven, eerst met zijn handen, daarna met een stevige tak die hij in de buurt vond. De aarde gaf sneller mee dan hij had verwacht, alsof ze al eerder omgewoeld was. Na een paar minuten graven, voelden zijn handen iets metallisch. Het was een kleine kist, ter grootte van een schoenendoos, gemaakt van metaal dat ooit goudkleurig was geweest, maar nu bedekt was met roest. Joost haalde hem voorzichtig uit het gat. Zijn hart klopte als een hamer. Op dat moment hoorde hij het eerste gekrak, en van de balken die nog steeds een deel van de hoofdmuur droeg, was bezweken, en stukken metselwerk begonnen zich
van het gedeeltelijk verwoeste plafond los te maken. Joost keek omhoog en zag dat de hele resterende structuur instabiel was. Een plotselinge beweging kon een instorting veroorzaken. Maar hij kon niet weggaan zonder te ontdekken wat er in de kist zat. Met trillende handen forceerde hij het roestige slot tot het met een droog kraken bezweek. Binnenin, beschermd door een oliedoek dat de tand des tijds had doorstaan, lagen tientallen vergeelde brieven, vastgebonden met een verbleekte lint die ooit blauw was geweest. Joost pakte de eerste brief en ondanks zijn beperkte leesvaardigheid kon hij enkele woorden onderscheiden in de delicatschrift. Mijn lieve Hendrik, verboden liefde, bello, voor altijd, nog een knak, deze keer harder. Stukken hout en steen begonnen rond Joost te vallen. Hij moest wegrennen, maar iets hield hem daar, knielend te midden van de ruïnes, met die brieven in zijn handen. Het was alsof hij eindelijk het belang van wat hij had gevonden begreep. Toen bewoog Bello, het paard dat bij de ingang van de ruïnes had gestaan, bewoog naar Joost toe, met een vastberadenheid die de marktkoopman verbaasde. Maar in plaats van hem naar buiten te slepen, positioneerde Bello zich tussen hem en de uitgang, hem aankijkend met een bijna menselijke intensiteit. Het was alsof het paard zei, nu weet je het, nu draag jij het verhaal, het is jouw verantwoordelijkheid om te beslissen wat je ermee doet. Joost begreep het. Hij stopte de brieven in zijn overhemd, pakte de kist op en stond langzaam op. Op dat moment stortte een deel van het plafond in, precies op de plek waar hij enkele seconden eerder geknield had. De stof steeg op als een wolk en verduisterde het zicht. Toen de lucht opklaarde, stonden Joost en Bello naast elkaar buiten de ruïnes, de oude eindelijke vernietiging van wat er nog over was van het stamboek observando. Maar Joost voelde geen verdriet. Hij voelde een vreemd gevoel van voltooiing, alsof een cyclus eindelijk was afgesloten. Die avond, bij het licht van een kaars op de kokentafel, las Joost alle brieven. Het waren brieven die werden uitgewisseld tussen baron Hendrik en Isabella Maria gedurende de maanden dat ze vochten tegen de tegenstand van hun families. Het waren geen brieven van rijke en bevoorrechte mensen, maar van twee verliefde jonge mensen die droomden van een eenvoudig en eerlijk leven. Mijn lieve Hendrik, stond er in een van de brieven, wanneer ik jou Bello zie rijden, door de velden rennen, met de wind in je haar, weet ik dat ik je zo voor altijd wil herinneren. Vrij jong, ver van de ketenen die je familie probeert om je polsen te leggen. En in een brief die duidelijk haastig was geschreven, schreef Isabella, als er iets met ons gebeurt, als we worden gescheiden, beloof dan dat je voor Bello zult zorgen. Zij is niet alleen een paard, zij is het bewijs dat liefde sterker kan zijn dan conventies, dat schoonheid kan bestaan, zelfs wanneer alles eromheen erop gericht is, lelijk te zijn. Joost raakte ontroerd bij het lezen van die woorden. Hij begreep dat Bello niet alleen een verloren dier was, dat hij had gered. Zij was de bewaarder van een liefdesverhaal, dat vooroordelen trotseerde. Een symbool van verzet tegen de sociale starheid, die probeerde te bepalen wie mocht liefhebben. Verhalen zoals deze zijn zeldzaam, maar verdienen het om verteld en herverteld te worden, zodat ze nooit verloren gaan in de tijd. Als u deze verhalen waardeert, die de menselijkheid achter de gebeurtenissen laten zien, overweeg dan u in te schrijven, om berichten te blijven ontvangen, die het hart raken en aanzetten tot reflectie over liefde, moed en weerstand. De volgende ochtend nam Joost een andere beslissing, die zijn leven zou veranderen. In plaats van naar zijn gebruikelijke plek op de markt te gaan, bouwde hij een kleine kraam voor de kerk op het centrale plein. Op een tafel die hij had geleend van de sacristie, legde hij de brieven van Hendrik en Isabella, zorgvuldig beschermd door glas dat hij had geleend van de winkel van meneer Manuel.
Naast de brieven plaatste hij een handgeschreven bord, waarop hij met zijn nette handschrift, hij had leren schrijven, als volwassene, schreef het liefdesverhaal van Bello, het paard dat een geheim bewaard heeft voor decennia. En daar, naast de kraam stond Bello, niet langer bedekt met modder, maar schitterend met de zwarte vacht, die Joost geduldig had schoongemaakt en geborsteld. Het paard leek zijn nieuwe functie te begrijpen, niet langer een verloren dier, maar de levende protagonist van een verhaal dat verteld moest worden. Mensen begonnen uit nieuwsgierigheid dichterbij te komen. Eerst kwamen de kinderen, aangetrokken door de imposante aanwezigheid van Bello. Daarna de volwassenen, geïntrigeerd door de oude brieven op de tafel. Joost was geen geboren verhalenverteller, zoals meneer Benevides, maar hij sprak met een oprechte passie, die elk woord boeiend maakte. Hij vertelde over baron Hendrik, een jonge man die liefde koos boven privileges. Hij sprak over Isabella, Maria, een moedige boerendochter, die durfde te dromen buiten haar sociale positie. En hij beschreef Bello niet als een gewoon paard, maar als een symbool van alles wat mooi en veerkrachtig is in het menselijk hart. Weten jullie waarom dit verhaal belangrijk is? Vroeg Joost aan een groep tieners die aandachtig luisterden. Omdat het ons herinnert dat ware liefde geen onderscheid maakt in klasse, kleur of sociale status. Dat de moed om je hart te volgen de wereld kan veranderen, zelfs als alles tegen je lijkt te werken. Een oude dame naderde de kraam met tranen in haar ogen. Mijn grootvader vertelde me verhalen over baron Hendrik, zei ze. Hij zei dat hij anders was dan de andere edelen, dat hij de arbeiders met respect behandelde. Ik wist nooit dat het om liefde ging. Joost glimlachte. Liefde verandert mensen, mevrouw Maria. Het zorgt ervoor dat we de wereld met andere ogen zien, dat we iedereen gelijk behandelen. Aan het einde van die eerste dag had Joost meer geld ingezameld, met de vrijwillige bijdragen van de bezoekers, dan hij normaal in een week op de groentemarkt verdiende. Maar belangrijker nog, hij had de glans in de ogen van de mensen gezien, toen ze de diepte van dat verhaal begrepen. In de weken die volgden, werd de kraam van Joost een verplichte stop op het plein. Gezinnen kwamen het verhaal van Bello beluisteren. Verliefde stellen lieten zich inspireren door de moed van Hendrik en Isabella. Kinderen maakten tekeningen van het zwarte paard en kwamen ze laten zien. Maar de diepste verandering vond plaats bij Joost zelf. Hij die jarenlang onzichtbaar was geweest, zwijgend op de markt werkte, zonder dat iemand echt aandacht aan hem besteedde, zag zich nu omringd door mensen die niet alleen geïnteresseerd waren in het verhaal dat hij vertelde, maar ook in zijn eigen reflecties over liefde, moed en gerechtigheid. Joost, zei mevrouw Clara op een middag, je bent veranderd. Je hebt een glans in je ogen die ik jarenlang niet heb gezien. En het was waar. Joost had een doel gevonden dat verder ging dan alleen overleven. Hij was de bewaarder geworden van een verhaal dat bewaard moest blijven, de drager van een boodschap over de transformerende kracht van ware liefde. Op een zaterdagmiddag, 3 maanden nadat hij Bello op het modderige veld had gevonden, kreeg Joost onverwacht bezoek. Een elegante vrouw van een jaar of 60 naderde de kraam, vergezeld door een man van dezelfde leeftijd. Er was iets vertrouwds aan haar trekken, maar Joost kon niet identificeren wat het was. Bent u Joost? Vroeg ze, haar stem geladen met ingehouden emotie. Jazeker mevrouw, waarmee kan ik u van dienst zijn? De vrouw keek naar Bello, daarna naar de brieven op tafel, en haar ogen vulden zich met tranen. Ik ben de kleindochter van Isabella, Maria, zei ze, haar stem trillen. Mijn oma overleed 10 jaar geleden, maar tot op haar laatste dag sprak ze over baron Hendrik en een paard genaamd Bello.
Joost voelde een rilling over zijn rug lopen. Oma, heeft zij de baron nooit meer gezien? De vrouw schudde haar hoofd. Nee, na de brand verhuisde mijn familie naar Limburg. Mijn oma trouwde een paar jaar later met mijn opa, kreeg kinderen, bouwde een nieuw leven op. Maar ze vergat haar eerste liefde nooit. Ze zei altijd dat als ze ooit terug zou komen, ze naar Bello zou zoeken. Ze naderde het paard met eerbied. Bello boog zijn hoofd en liet haar zijn manen aanraken. Zij is hier, fluisterde de vrouw. Op de een of andere manier heeft ze al die jaren overleefd. De man die haar vergezelde, haar man vermoedde. Joost sprak voor het eerst. Mijn schoonmoeder liet iets achter voor het geval we Bello ooit zouden vinden. Ze zei dat het belangrijk was. Hij haalde een klein voorwerp uit zijn zak, gewikkeld in een doekje. Toen hij het uitpakte, zag Joost dat het een oud gouden medaillon was, met de gravure van een renpaard. Ze zei dat dit medaillon van baron Hendrik was, legde de man uit, dat hij het haar had gegeven, als bewijs van zijn liefde. Ze wilde dat het samen met Bello begraven zou worden, wanneer de tijd daar was. Joost pakte het medaillon met trillende handen. Het was fijn houtwerk, duidelijk gemaakt door kundige handen, en op de achterkant stond een inscriptie die hem ontroerde. Voor Isabella, mijn eeuwige liefde, Hendrik. Maar u begrijpt het niet, zei Joost, zijn stem bevend. Bello gaat niet dood. Hij zal blijven leven, dit verhaal aan volgende generaties vertellen. Dit medaillon is niet om begraven te worden. Het moet tentoongesteld worden, samen met de brieven, zodat iedereen weet dat de liefde van uw grootouders echt en duurzaam was. Isabella's kleindochter glimlachte door haar tranen heen. Jo heeft gelijk, mijn oma zal blij zijn te weten dat haar verhaal niet met haar stierf. Die avond voegde Joost het medaillon toe aan de tentoonstelling, en de volgende dag, toen hij het verhaal vertelde aan een groep toeristen, die speciaal uit een andere stad waren gekomen om Bello te zien, voegde hij de ontknoping toe, dat ware liefde onderbroken kan worden, maar nooit vernietigd, dat verhalen van moed en weerstand altijd een manier vinden om te overleven, zelfs als het decennia duurt voordat ze weer opduiken. Maanden verstreken. Het verhaal van Bello verspreidde zich buiten het kleine dorp. Journalisten kwamen reportages maken. Een documentairemaker maakte een film over de ontdekking van de brieven. Een uitgeverij toonde interesse in het publiceren van een boek met de volledige correspondentie tussen Hendrik en Isabella. Maar voor Joost waren de stille momenten aan het einde van elke dag het belangrijkste, wanneer het plein leeg was en hij alleen met Bello was. Het was in die momenten dat hij de bijna tastbare aanwezigheid voelde van Hendrik, Isabella en allen die echt van elkaar hadden gehouden, de conventies van hun tijd hartend. Op een middag, terwijl hij de brieven aan het opbergen was, na weer een dag vol bezoekers, hoorde Joost een bekende stem zijn naam roepen. Hij draaide zich om en zag Maria, zijn dochter, op hem afkomen, met een koffer in haar hand en tranen in haar ogen. Pa, zei ze, en rende hem in de armen. Ik hoorde je verhaal op televisie. Hoe kon je me niet vertellen dat je een schat had gevonden? Joost omarmde haar stevig, zijn hart overvol van emotie. Mijn dochter, ik heb geprobeerd je verschillende keren te bellen, maar je was altijd druk met je werk. Nee, pa, de schat zijn niet de brieven of het paard. De schat ben jij. Het is de manier waarop je een toevallige ontdekking hebt veranderd in een levensmissie. Het is de moed die je had om een liefdesverhaal te vertellen, terwijl de wereld alleen maar verhalen over haat wil horen. Maria naderde Bello
die haar met dezelfde vriendelijkheid ontving als alle bezoekers. Ik ben gekomen om te blijven, pa. Ik wil je helpen om dit verhaal te bewaren. Ik wil van je leren wat het betekent om een groter doel te hebben dan onszelf. Joost kon zijn tranen niet bedwingen. Jarenlang had hij zich afgevraagd of Maria trots op hem was, of ze waarde zag in het eenvoudige werk van haar vader op de markt. Nu wist hij dat ze niet alleen trots was, maar ook deel wilde uitmaken van het voortzetten van dat verhaal. In de volgende maanden werkten vader en dochter samen aan het behoud en de verspreiding van het verhaal van Bello. Maria, met haar opleiding en administratieve vaardigheden, organiseerde een klein museum in het koloniale huis, dat het gemeentebestuur voor het project had beschikbaar gesteld. Joost bleef het verhaal vertellen, maar nu met middelen om het nog indrukwekkender te maken. Ze installeerden panelen met foto's van de ruïnes van het stamboek, kaarten van de regio, die de landerijen van de Van Albadas toonden, en een tijdlijn die het liefdesverhaal van Hendrik en Isabella plaatste binnen de historische gebeurtenissen van die tijd. Maar het middelpunt bleef Bello, majestueus en geduldig, verwend door kinderen en volwassenen, alsof hij zijn rol volkomen begreep. Op een dag zocht een historicus van de universiteit Joost op met een ontdekking die de puzzel definitief zou completeren. Hij had in de archieven van het bisdom doopcertificaten gevonden die bewezen dat Hendrik en Isabella echt getrouwd waren, niet in de officiële kerk, maar in een discrete ceremonie geleid door een progressieve priester die sympathiseerde met sociale doelen. Ze waren precies 2 maanden man en vrouw, legde de professor uit, tot de brand in het stamboek en de druk van hun families hen scheidde. Maar gedurende die 2 maanden bracht Hendrik verschillende tradities van die tijd. Hij liet de kinderen van de arbeiders in de tuinen van het herenhuis spelen, introduceerde eerlijkere lonen en sprak zelfs over het delen van de landerijen met degenen die ze bewerkten. Joost glimlachte toen hij dit hoorde. Het klopte met alles wat hij over Hendriks karakter had ontdekt via de brieven. De liefde voor Isabella had niet alleen zijn hart veranderd. Het had ook zijn sociale bewustzijn gewekt. En Isabella, vroeg Maria, wat gebeurde er met haar daarna? Volgens de documenten die ik heb gevonden, werd ze lerares in Limburg. Ze richtte een school op voor kinderen van landarbeiders, in een tijd dat dit bijna revolutionair werd beschouwd. Ze kreeg nooit eigen kinderen, maar onderwees meer dan 40 jaar honderden arme kinderen. Joost voelde een onverklaarbare trots toen hij dat hoorde. Isabella had de pijn van de scheiding omgezet in liefde voor de mensheid, haar persoonlijke ervaring veranderd in dienstbaarheid aan anderen. Het was precies wat hij zelf had gedaan toen hij Bello vond. Die nacht had Joost een droom die anders was dan alle anderen. Hij zag zichzelf over het dorpsplein lopen, maar het was veranderd. De straten waren van Portugese tegels, de huizen hadden een koloniale architectuur, en mensen gekleed in historische kleding liepen rustig rond. Het was alsof hij het dorp bezocht, zoals het was in de tijd van Hendrik en Isabella. In het midden van het plein, waar nu zijn kraam stond, was een marmeren fontein. En naast de fontein zaten Hendrik en Isabella te praten. Zij eiden de mannen van Bello, terwijl hij passages uit een boek voorlas. Toen Joost naderbij kwam, zagen ze hem en glimlachten. Dankjewel, zei Hendrik, zijn hand uitstrekkend, dat je ons verhaal terug hebt gebracht naar de wereld. Dankjewel,
dat je hebt laten zien dat liefde vooroordelen kan overwinnen, voegde Isabella eraan toe. Dat je hebt bewezen dat verhalen van hoop nog steeds oren vinden die bereid zijn te luisteren. Joost werd wakker met een gevoel van vrede dat hij nog nooit had ervaren. Hij begreep dat zijn missie niet alleen was om een verhaal te vertellen. Het was om te laten zien dat de moed om boven sociale conventies te staan nog steeds bestaat, nog steeds levens verandert, nog steeds andere mensen inspireert om beter te zijn. Op de eerste verjaardag van de vondst van Bello organiseerde het kleine dorp een feest op het plein. Er kwamen mensen uit naburige dorpen, journalisten, historici en zelfs een paar verre nazaten van de familie van Albada, die publieke excuses aanboden voor de vooroordelen van hun voorouders. Maar het meest ontroerende moment vond plaats toen Anton, nu 85 jaar oud en met behulp van een wandelstok, aan het einde van de viering naar Joost toe kwam. Mijn zoon, zei de oude man, zijn stem nog steeds sterk, ondanks zijn leeftijd. Toen je me die dag over Bello vroeg, wist ik dat er iets bijzonders zou gebeuren, maar ik had nooit kunnen bedenken dat het zo mooi zou worden. Je wist altijd dat het waar was, toch? Vroeg Joost. Anton glimlachte. Ik heb Bello met mijn eigen ogen gezien toen ik een jongen was. Ik zag baron Hendrik erop rijden, over de velden rennen, alsof hij vloog. En ik zag ook de droefheid in hun ogen nadat Isabella weg was gegaan. Sommige beelden vergeet je nooit. De oude man hield even pauze, kijkend naar de menigte die zich nog steeds rond het paard verdrong. Maar wat me het meest gelukkig maakt, is dat je niet alleen Bello hebt gevonden, je hebt je eigen doel gevonden. Soms moeten we de geschiedenis van anderen redden om onze eigen te begrijpen. Joost knikte, begrijpend de diepte van die woorden. Hij was begonnen aan die reis als een eenzame marktkoopman die alleen maar probeerde een achtergelaten dier te helpen. Nu zag hij zichzelf als de bewaker van een boodschap over liefde, moed en sociale verandering die honderden mensen reikte. Toen het feest eindigde en het plein leeg was, stond Joost weer alleen met Bello. Maar deze keer was Maria bij hem en keken ze beiden in stilte naar het paard dat hun leven had veranderd. Vader, zei Maria zachtjes, wat denkt u dat er zal gebeuren als Bello, als ze er niet meer is? Joost aaide de nek van het paard, voelend onder zijn handen de kracht en wijsheid die zich hadden opgehoopt in de loop van decennia. Mijn dochter, Bello, heeft haar fysieke vorm overstegen. Ze is een symbool geworden van iets groters, van het menselijke vermogen om boven de barrières te liefhebben, om onrechtvaardigheid te weerstaan, om pijn in doel te veranderen. Zulke symbolen sterven nooit, en alsof ze elk woord had gehoord en begrepen, stak Bello haar hoofd op naar de volle maan, die boven het plein scheen, zachtjes hinnikend, niet meer het melancholische geluid van de eerste dagen, maar iets dat klonk als dankbaarheid, als een zegen die werd gegeven. Joost begreep op dat moment dat hij meer dan een verloren paard op een modderige wei op die regenachtige middag had gevonden. Hij had zijn eigen verhaal gevonden, zijn eigen waarde, zijn eigen vermogen om het verschil te maken in de wereld. Bello was de katalysator geweest, maar de transformatie had zich in hemzelf voltrokken. Een paar weken later ontving Joost een brief die hem diep ontroerde.
Hij was van een jonge lerares uit een ander dorp, die haar leerlingen had meegebracht om het verhaal van Bello te horen. Ze schreef, mijn heer Joost, ik wil u bedanken dat u ons heeft laten zien dat verhalen van ware liefde nog steeds bestaan en nog steeds verteld moeten worden. Na een bezoek aan uw museum begonnen mijn leerlingen de geschiedenis van hun eigen families te onderzoeken. We ontdekten dat elk van hen episodes van moed, weerstand en liefde heeft die bewaard moeten blijven. U hebt niet alleen het verhaal van Hendrik en Isabella gered, u hebt ons geleerd dat elk leven een waardevol verhaal heeft dat erop wacht ontdekt te worden. Joost bewaarde die brief samen met de liefdesbrieven van Hendrik en Isabella, want hij begreep dat zijn missie zich had vermenigvuldigd. Het was niet langer alleen om een verhaal te vertellen, maar om andere mensen te inspireren om hun eigen verhalen te waarderen, om schoonheid en betekenis te zien in de eenvoudigste menselijke ervaringen. En zo, terwijl de zon onderging over het kleine dorp, zat Joost op het balkon van zijn huis Bello te bekijken, die rustig in de tuin graasde. Het paard hoefde niet langer in de stal te staan, het was deel geworden van de familie, deel van de gemeenschap, deel van een groter verhaal dat nog lang zou worden verteld nadat alle hoofdpersonen waren vertrokken. De vraag die het einde van het oorspronkelijke verhaal markeerde, klonk nu met een nieuwe betekenis. Welk verhaal zou jij vertellen als jouw naam voor altijd in je huid gebrandmerkt stond? Joost had het antwoord gevonden. Hij zou het verhaal vertellen van de liefde die de tijd trotseerde, van de moed die conventies startte en van de hoop die gewone levens verandert in buitengewone erfenissen.